Goedenavond, het is zaterdag 27 juni en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is even wennen. Op deze plek in Vlissingen, waar de marinierskazerne zou komen, komt nu een extra beveiligde gevangenis met bijbehorende rechtbank. En hier vlakbij een kenniscentrum voor voedsel, water en energie. Allemaal ter compensatie van de afgeblazen kazerne. De burgemeester is content. Het is niet gelijk, maar ik denk dat het minstens gelijkwaardig is. Zo niet beter, omdat het veel breder aanhaakt. En ook de commissaris van de Koning denkt dat Zeeland met het complete compensatiepakket, waar ook een snelle intercityverbinding naar de Randstad in zit, misschien zelfs beter af is dan met de kazerne. Als wij gaan uitvoeren wat we nu hebben afgesproken, dan mogen we heel tevreden zijn. Want dan is het structurele effect voor de sociaal-economische situatie in Zeeland, verwacht ik dat dat meer zou kunnen zijn dan de marinierskazerne zou hebben gebracht. Toch blijft het voor sommige Vlissingers pijnlijk dat de mariniers niet komen. Vooral die gevangenis doet de wenkbrauwen fronsen. Ik geloof niet echt dat we daar beter van worden. Van de baaiers, dat hoeft voor mij niet. Midden in het land zijn er gevangenissen die zijn leeg. En dan gaan ze hier een neerzetten. De gevangenis had voor mij niet gehoeven. Ik vind dat weggegooid geld. Mariniers was spannender geweest. En het hoort bij Vlissingen, denk ik. In het brede compensatiepakket van Wientjes ook aandacht en geld voor de zorg. In Vlissingen komt er een groot multidisciplinair zorgcentrum. En er komt een huisartsenopleiding in samenwerking met de Rotterdamse Erasmus Universiteit. Er bleek toch grote zorg voor de huisartsen. Het gebrek aan huisartsen in de toekomst in Zeeland nu eigenlijk al. En we zijn heel blij dat VWS heeft besloten om een huisartsenopleiding te starten of uit te breiden. Er is al iets, maar verder uit te breiden en ook voor lange jaren vast te leggen in Zeeland. Huisartsen in Zeeland, heel Zeeland breed, zijn al jaren bezig van hoe kunnen we huisartsen hier naartoe halen. En hoe jonger je mensen hier naartoe haalt, hoe groter de kans is dat ze ook blijven. Dus ik vind het heel fijn dat dit in het plan zit wat gisteren gepresenteerd is. Gaat er nu een gejuich op onder huisartsen? Nou, een gejuich is denk ik een groot woord, maar ik denk dat het wel een hele betekenisvolle stap is. Alles is de afgelopen jaren uit de kast gehaald om huisartsen naar Zeeland te halen. De imagocampagnes, de zomerhuisartsen. Maar er zijn de komende jaren nog altijd meer dan 100 nieuwe huisartsen nodig. De nieuwe huisartsenopleiding wordt dan ook gezien als dé oplossing van het probleem. Ze vormen een groot gevaar voor de uienplant, deze minuscule beestjes. Ze heten trips, maar zijn algemeen bekend als onweersbeestjes. Om die trips te bestrijden staan er nu als proef bloemen tussen de uien. Dit is een strook met Phacelia. We proberen met deze strook dus natuurlijke vijanden aan te trekken. En die natuurlijke vijanden van de trips zijn lieveheersbeestjes en zweefvliegjes. We hopen dat ze dan uit die bloemen vanzelf ook naar die uien trekken en die tripsjes waar het gewas eigenlijk last van heeft, dat ze die gaan opeten. Dit is een pop van de lieveheersbeestje. Kijk, en hier zie je een larf. Hier, dit kleine kriebelbeestje, dat is het larf van het lieveheersbeestje. Die eet de meeste trips op, zeg maar. Als die trips erin zit, dan gaat hij midden in het groeipunt van die ui zitten. Hier zie ik er ook een. Hij schraapt als het ware steeds een klein laagje af van die pijpjes. En als hij dat maar lang genoeg volhoudt, dan gaat die ui dood. Normaal gesproken gebruiken ze bestrijdingsmiddelen die alle insecten doden. Nu kiezen ze voor een natuurvriendelijke variant. De bloemen trekken ook hommels en bijen aan. Die zijn niet nodig bij de bestrijding, maar zijn wel een mooi extraatje voor moeder natuur. Aardappels zo ver je kan kijken. Hier in Drijschoor ligt 300.000 kilo wat Geert van der Velde niet verkocht krijgt. En dat doet pijn. Voor de derde keer of vierde keer op reis zit je eigenlijk met een moeilijk jaar als boer. We hebben geen buffer op kunnen bouwen. Dus ja, dat doet wel zeer als je nou weer een slecht jaar hebt. Ondanks dat je toch mooie aardappels in de schuur hebt. Net als Geert hebben meerdere boeren te maken met een overschot aan aardappelen. En daarom was het in heel Nederland vandaag Aardappelbergdag. Het is eigenlijk een laatste actie om nog zoveel mogelijk aardappels, een klein gedeelte van de aardappels goed te verkopen. En dan heb ik er echt alles aan gedaan, vind ik zelf. En ja, dan moeten ze maar gewoon echt naar de koeien toe.
Toch zijn de inkomsten van vandaag een druppel op een gloeiende plaat voor Geert. Wat ook wordt beseft door de klanten. In de winkel zijn ook zat aardappelen. Maar waarom zou je niet hier naartoe gaan als dat kan? Voor een jonge boer als Geert is het de laatste jaren niet makkelijk. Ik vind het zelf een heel mooi vak. Ik zei altijd, het is mijn hobby en mijn werk. Daar ben ik er ook altijd veel mee bezig. Maar ja, het pijnlijke is dat je iets produceert waar de mensen niks mee willen. En ja, dat doet pijn. We hadden vandaag donkere luchten, veel wind en het was ook een stuk koeler. En die bewolking werd later op de dag, in de middag en avond ook nog wat donkerder. En dat leidde uiteindelijk tot enkele lichte buitjes. Vanavond en vannacht is er vlak aan zee nog wel een enkele bui mogelijk, maar elders blijft het droog en het is overwegend bewolkt met minimumtemperaturen rond 15 à 16 graden. Morgen blijft overwegend droog. In de ochtend is het nog wel bewolkt, maar in de loop van de middag krijgen we vrij zonnige condities. En de temperaturen komen te liggen rond 21 graden. Bij een vrij krachtige wind die uit het zuidwesten komt. Aan zee staat mogelijk eventjes een windkracht 6. En dan de dagen daarna, die laten ons vrij licht wisselvallig zomerweer zien met vanaf dinsdag af en toe een bui en temperaturen tussen 19 en 21 graden. En tot zover. Hierna kunt u kijken natuurlijk nog naar Zeeland de Week. Voor nu nog een fijne avond.